Shut the door. Take your fucking hands off my vehicle. Hey, fucker. Yeah. There's enough space to pass here, sir. I've stopped, so there's no danger. Why? Why in Netherlands? This truck weighs 15 tons. Ik weeg 100 kilo. And this is soft ground. I do not drive. Hier hè. Hard ground. Just pass, sir. Just pass. You can pass. You can pass, hè? Ik kan zelf ook mee rijden. Daarop Gijs, hè? You can pass, sir. Daarop ga je. Hey, you don't fucking tell me what to do. Hey. Pass. Hey, fuck. Bak is dicht, hè? Ik ben zelf ook een chauffeur. I say you don't tell me what to do, hè? En jij man ook niet. Look. En jij man ook niet. Jij man ook niet. Sir, you can pass. Hey. Sir, you can pass here. Hey, en filmen moet er niet, hè? I can film what I want. Zonder toestemming moet je niet filmen. I can do what I want, jongen. Je moet jongen. niet filmen zonder toestemming. You're gonna go on Facebook. Oh, daar speelt me geen rol. YouTube. Daar speelt me geen rol. Because a lot of people think cyclists are fucking idiots. Jij schuift gewoon op. And you are proving it, sir. There's more than a meter here. You can pass. And I am stopped. Allee, come on, hop. Jij schuift gewoon op. Allee, hop, come. You can pass there, huh? Hier kun je rijden. This is soft, I don't drive Dat is on niet it. soft, dat is hard, jongen. I'm on this already, huh? Dat is hard. Look, I'm already on it. Oh, ja. I'm already on it. Nee, opgave. Bollocks. I ain't going nowhere, mate. Opgave. Look, if you cannot ride through there, are you joking or what? Hey. Look, it's a meter. It's a meter. It's a meter. No. It's a meter. You must left a meter from me. He says I got to go on the side because he cannot pass. Oh, he's on a bike. Opgave. Oh, scam. Opgave, move it. It's a 15-ton truck. Ja, met een meter plat. 15-ton truck. Ja, met een meter plat houden mij. He can pass, huh? I stopped. Ja, met een meter plat houden. Allee, just go, jongen. It's Friday. It's weekend. Come on, let's go. Dommer. Come. Nee. Come. Dan bellen de politie. Oh, doe maar. Ik niet, hè? Bellen. Ja, Ik ga heb bellen. geen probleem. Moet ik ermee rijden? It's week. Moet ik het doen? You go in there, I'll fucking take you down, huh? You Mag go ik in het there, shut the door. Take your fucking hands off my vehicle. Hey, fucker. Yeah? Tot op een ander fucker. Tot op een ander You don't fucker. touch my fucking... Do I Gewoon touch your opschaven. bike? Gewoon opschaven. Perhaps I check your bike in the fucking dick. Ja, zal ik jou ook eens in de Allee. ditch gooien, hè? Pass, come on. Ja. Stop being a dickhead. Buitenlander? Oh, stomme buitenlander. Leert Nederlands. Oh, stomme buitenlander. Hey, leert Nederlands. Ik Hij kunt geen Nederlands. Hij kunt niet geen Nederlands. En dan? Want je zit hier te vloeken in het Engels. I think half the people in here are foreign, Dat hè? speelt me geen rol. Aye. So now you... Jij rijdt met een Nederlandstalige wagen. Ja, ik woon in fucking Belgium. Hey, Ik woon in Antwerpen. En niks aan, like fucker Allee, guy. go, jongen. Opschaven, jongen. Take your fucking Jeannette mobile and go, hè? Move it. Hey. Ja, hey, what is that? What is that for? Zolang jij filmt, kom ik niet weg. Hey, you're going on YouTube. Doe maar. You're going on Facebook. You're going to be famous. Doe maar. You're going to be famous. The guy that doesn't like foreigners, that rides a fucking little girl's bike, and cannot pass. That's got to be a meter. It's a meter, huh? Niet 1 meter en een half voor bike. I don't know. It's a single road. You're wrong. It's a single road. 1 meter en een half. Allee, call the police then. All these people here, look. All these people. What are you gonna... Begin rol. Hey, wait, huh? I pose for a photo with a truck, huh? Begin rol. Hey, so. Ja. Allee, domme. Come on, it's Friday, man. Ja, het is vrijdag. Het is Friday. vrijdag. Een fiets verzetten al niet weg. Dat speelt me geen rol. Hij moet opschaven. Hij moet Met opschaven. een kleine rol en 5 Stop me geen rol. Opraten nog een keer wel een motor, Dan man. moet je sterven. Dan moet je Ja, sterven. opraten. Dan moet je sterven. Om 5 uur moet je een kleine Stop me geen rol. rol. Kijk, Kom het maar is jongens, geen- zit wel vis dan. Nee, ik mag hier ook rijden. Ik moet niet in het slaak rijden. Ik moet niet in het slaak Hey, rijden. he's got to go get his children, huh? Come on, Hey, stop being them knobheads. Hey, Kijk, zoek of waar? Hallo. you have to get your children, Ik huh? ben een dikke mee even afrijden. Zolang hij dan zit te filmen, zal ik niet weg. Zolang hij zit te filmen, zal ik niet weg. Kom maar, hè? Oh my God. Oh. Ah, thank you. Merci. Zot? No, he's gonna... Weg!
wie zei ik heen? Dit is de prins. Team size is de prins. Ja, en dan denk Erik ik, de prins. hey, oh. Niet roepen, hè? Niet roepen, hè? Oh, just go, man. What's the matter Bel with de you? politie op. En jij stopt met filmen. Why? Stop met You filmen. don't tell me what to Dan do. blijf ik staan. Shut En up. jij vertelt mij nog niet wat te doen. Bye bye. Oh, morgen, doe eens even.